Goedenavond, dit is het TV Enschede Nieuws van donderdag 12 mei. Met vandaag, FC Twente betaalt andere clubs een vergoeding en supportersclubs zijn daar niet blij mee. En de eindexamens zijn weer begonnen, ook in Enschede uiteraard. Dat straks, maar eerst de vuurwerkramp. De brand bij vuurwerkopslagplaats SE Fireworks had nooit met water geblust mogen worden. Dat concludeert Paul van Buitenen. Hij is lid van de vereniging Exportgroep Klokkenluiders Nederland. Van Buitenen doet zijn uitspraak naar de aanleiding van vuurwerkproeven die uitgevoerd zijn door de Europese Unie in Polen. Hij is al 2 jaar bezig met het uitzoeken van de strafrechtelijke vervolging en het handelen van de overheid rond de vuurwerkramp. Volgens hem is de brief van minister Remkes uit 2005 onjuist. In die brief met instructies aan de brandweerlieden staat dat consumentenvuurwerk met water geblust mag worden, terwijl de metalen die aanwezig zijn in vuurwerk kunnen reageren op water en kunnen ontploffen. Dat brandweerlieden die naar een vuurwerkbrand gaan denken dat ze naar onschuldig vuurwerk gaan wat ze gewoon met water kunnen blussen, maar in werkelijkheid naar een levensgevaarlijke bom gaan en dat ze zo hetzelfde lot kunnen lopen als de brandweermensen die hier omgekomen zijn, dat zijn de gevolgen. En als duidelijk wordt dat er eigenlijk niet zoveel klopt van de instructies om vuurwerk te blussen en er klopt niet veel van de evacuatieinstructies en er wordt bekend dat de gemeente er heeft tegengewerkt dat het vuurwerkbedrijf uit de stad wegging en het wordt bekend dat de klassificatieregels voor vuurwerk niet in orde waren, dan had het plaatje er heel anders uitgezien. Paul van Buitenen hoopt dat zijn dossier leidt tot een parlementaire enquête. En morgen dan is de herdenking van de vuurwerkramp. Ook dit jaar is deze informeel en kleinschalig. Tussen 3:30 en 3:30 is er mogelijkheid om bloemen neer te leggen bij het monument in Roombeek. Daarna luiden de klokken, waarna er een moment stilte wordt gehouden. Prismare aan de Roomweg is van 2 tot 5 uur geopend als ontmoetingsplek om de vuurwerkramp te herdenken. Wie dat wil, mag morgen de vlag half stok hangen van zonsopgang tot zonsondergang. Ander nieuws dan. Knikkende knieën en zweet op het voorhoofd. Vandaag zijn de eindexamens begonnen. Voor veel scholieren de spannendste tijd in hun leven. Vanmorgen hadden de HAVO-leerlingen maatschappijwetenschappen en vanmiddag natuurkunde. De VWO-leerlingen begonnen vanmiddag aan hun examens met Nederlands. Wekenlang studeren, met hoge verwachtingen. En dan presteren in een hete gymzaal. Het leven van een middelbare scholier in de examentijd is niet makkelijk. Maar ja, het is wel erg belangrijk voor de toekomst. Ja, natuurlijk heel belangrijk. Hè. Ze hebben hier natuurlijk een aantal jaar naartoe gewerkt. Vanochtend is 5 HAVO begonnen, dus de meeste 5 jaar hebben die hier keihard voor gewerkt. En vandaag is het eind begonnen, het laatste stukje. Dus voor die leerlingen heel belangrijk natuurlijk. Nog even 3 weken knallen en dan is natuurlijk hun schoolperiode afgelopen. Ja, het ging wel goed en het ging wel makkelijk omdat ik wel goed heb voorbereid. En als je goed hebt voorbereid kun je denk ik wel de toets wel goed maken. Ik heb een heel goed gevoel voor de toets, ja. Ja, wel goed. Dat is voor mij niet mijn beste vak. Het was mijn slechtste vak. Dus voor mijn gevoel ging het wel goed en dat vind ik heel fijn. Dus, En hoe had je je voorbereid? Ik had samenvattingen gemaakt en vooral ook wat proefexamens gedaan. Ja, jawel. Ja, veel aangedaan. Er was veel om te leren dus. Ja, veel examens maken. Gewoon heel veel doorlezen. Ik denk dat ik hem wel goed ga maken. Ik hoop het wel. Moet wel eigenlijk. Ja. Nou, we zijn natuurlijk nu begonnen. Dus HAVO heeft net de eerste gehad. Dus bij ons op het College Zuid moeten in ieder geval nog 13 HAVO-examens worden gemaakt en 16 VWO. Ik heb bijna niet geslapen. Veel uren nog geleerd en hard werken, maar gelukkig heeft dat een beetje geholpen, dus daar ben ik wel heel blij mee. De brandweer is gisteravond uitgerukt voor een keukenbrand bij het Turks restaurant Turquoise aan de Korte Haaksbergenstraat. Bij de brand kwam veel rook vrij en iedereen moest dan ook het restaurant uit. De brand in het centrum trok veel bekijks. Hoe de brand is ontstaan is niet duidelijk. FC Twente dan. De club betaalde andere eredivisieclubs tussen de 1,5 en 2 miljoen euro als compensatie voor vals spel. De Enschedese club ging dinsdag onder grote druk akkoord met de regeling voor schadevergoeding.
Eerder was Twente door Eredivisie CV al schriftelijk aansprakelijk gesteld voor de schade. Ook werd er gedreigd met de verandering van de verdeelsleutel van de tv-gelden. Om goodwill terug te winnen bood FC Twente de andere clubs aan dat hun fans bij de uitwedstrijd in Enschede komend seizoen gratis naar binnen mogen. Maar de supportersclub zijn het er niet mee eens. Zij vinden dat ze niet serieus worden genomen. De vriendenkring, Twente Leeft en vak B kunnen niet begrijpen waarom FC Twente nu buigt voor de andere clubs en waarom deze deal in het geheim tot stand is gekomen. Geen flesje wijn of een boek over Enschede. Nee, de gemeente geeft aan haar relaties een stadsvaas cadeau. En deze vaas wordt speciaal geprint met een 3D-printer. Op de vaas zijn de contouren te zien van Enschede. De gemeente heeft bij ontwerper Jan-Gert Kamping al 24 stadsvazen besteld. Vanaf de bovenkant zie je de grenzen van Enschede. Vanaf de zijkant is het een abstract object. Een duurzame en speciaal ontworpen stadsvaas. Die wordt geprint met een 3D-printer. De Enschede stadsvaas is een vaas die eigenlijk gewoon ontworpen is uit het idee de stadsgrenzen weer te geven. De vaas die wordt gemaakt is eigenlijk een relatiegeschenk voor de gemeente. En dat de gemeente dat kan gebruiken om weer als voor hun relaties, om dat te laten zien van, nou weet je, wij zijn trots op Enschede. Nou, en dat laten wij zien door middel van deze vaas. Het initiatief kwam van mezelf. Ik heb de gemeente benaderd en samen met de gemeente zijn we tot een mooie oplossing gekomen. Dus het straalt in feite de trotsheid van de stad uit. Van waar we voor staan, of waar de stad voor staat. Het proces van 3D-printen ontstaat dus eigenlijk bij een 3D-tekening of eigenlijk bij een 2D-handschets. Men schetst iets, vervolgens wordt die schets uitgewerkt in een 3D-model. Dat noemen ze modeling, 3D-modeling noemen ze dat. En dat kan met een soort van CAD-programma. Nou, en met dat 3D-CAD-programma kun je dus bestanden maken die je vervolgens de 3D-printer kan lezen. Nou, en als de 3D-printer dat kan lezen, dan uiteindelijk krijg je dan je product. Ik vind het geweldig, hartstikke leuk. Ja, absoluut. En dan nog het weer. Na een warme dag met veel zon wordt het vannacht zo'n 13 graden. Helaas blijft het geen mooi weer. De komende dagen gaat het in rap tempo afkoelen en er is kans op neerslag. Morgen is het nog wel warm met 21 graden en redelijk wat zon. Maar in het weekend wordt het zo'n 14 graden en overdag kans op lichte regen of motregen. 'S Nachts koelt het af naar een graad of 4. Tot zover TV Enschede Nieuws van donderdag 12 mei. Na het NOS Nieuws in 60 seconden kunt u kijken naar Jij in de Wijk. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot morgen.